jullie weer kijken naar deze nieuwe video. Vandaag heb ik niet zomaar een video voor jullie, maar een super tof video. Want Pi, mijn vriendin, komt straks langs. En zij mag voor 24 uur lang mijn dag gaan bepalen. Ja, echt. Zij gaat 24 uur lang bepalen wat ik en zij gaan doen samen. En Pi is meestal heel creatief, dus ik ben benieuwd wat ze allemaal bedacht heeft. Dus komt ze straks langs en ik heb er heel veel zin in eigenlijk. En hebben jullie er net zoveel zin in als ik? Geef deze video dan een dikke duim omhoog. Ik ga voor de 11.500 dikke duim omhoog. Dus help me daarbij en abonneer gelijk even op mijn kanaal als je dan toch bezig bent. En dan zou ik zeggen, laat jullie maar komen. Hoi allemaal, nou ik ben nu onderweg naar Bibi, want ik ga vandaag haar dag bepalen. Ik heb er echt super veel zin in. Hey Bino! Hallo! Hey. Heb je een beetje zin in vandaag? Ja, kom ik binnen. Heb er echt heel veel zin in. Wat heb je jou voor outfit aan dan? Bijna dezelfde zin? Nee. Jawel! Oké, kijk, we zijn gewoon bijna twins. Allebei een zwart truitje, dezelfde riem en allebei een spijkerbroek. We hebben gewoon telekinees van super ver weg. Wat gaan we allemaal doen? Vertel, ik ben heel benieuwd. Ik ga dus nog niet de hele dag vertellen. Nee. Maar gewoon voor deze ochtend, want ik moest dus heel vroeg komen om 9 uur. Ja. Dus ik dacht, jij gaat mij trakteren op een leuk ontbijtje. Een ontbijtje? Ja. Oké, gezellig, leuk. En waar dan? Nou, het is een nieuw tentje. Ze hebben daar echt allemaal hele lekkere dingen. En ik zag ook op de website dat het er super mooi uitziet van binnen. Nou, leuk. Heel leuk idee. En daarna heb je daar wel iets voor bedacht? Daarna ga ik jouw schoolspullen uitkiezen. Jij gaat mijn schoolspullen uitkiezen? Ja. Ik wist echt al precies wat ik wilde overal voor. Nou, drink je thee op, dan kunnen we gaan. Sneller! Sneller! Nou, ik zit lekker bij Pina, toch? Ja. Ik hoop dat we niet vallen. Gaat goed. Ja, man. Ja, joh. Dit kan zijn. We zijn er bijna. Ja. Goedemiddag, dames. Hallo. We zijn nu binnen en alles is roze. Het is echt superleuk. Vertel. Wat gaan jullie doen? Voor mij graag de Sweet American Pancakes. Ja, en goed. En een koffie alsjeblieft. Ja, en voor mij de s'mores tossie en ook een koffie thee. Helemaal goed. Komt eraan. Dankjewel. Ik ga voor deze. Ik ga voor... Dankjewel. Kom ik even de thee brengen. Gelijk. Wie, wat vind je ervan? Heb je het goed uitgekozen? Ik heb het echt perfect uitgekozen. Gewoon dit schaaltje zo leuk. Kijk, dat is echt, hè? Nou, ik mag dus 24 uur jouw dag bepalen. Zeker. Dus wil jij mij een TikTok-dansje leren? Ik ga jou een TikTok-dansje leren. Jij wil toch die van komen? Ja, die je net. Oké, doen we. Oké, ik zal eerst het vormen. Ja. Oké. Kijk even jongens, die pannenkoeken en die tossie van Pien. Oh my god, ik wil het niet meteen eten. Het is zo lekker. Ja, heel gezond. Heel gezond. Maar soms mag het. Dit mag. Dit was super lekker. We hebben super leuke foto's gemaakt op. Ook die kan je zien op mijn Instagram, bibi.social_. En nu gaan we, nou ja, nu ga jij mijn schoolspullen uitzoeken. En waar wil je dat doen? Bij de HEMA. Bij de HEMA. Ook, maar ik ben benieuwd wat je uit gaat zoeken. Ik denk wel dat je een beetje dezelfde dingetjes als dat ik zou willen uit gaat zoeken. Maar misschien ook iets heel anders. Maar jij weet wel dat je het nodig hebt. Ja. Natuurlijk op de middelbare school. Ik word een brugpieper. Leuk. Hè? Dus, brugpieper. Wie zei, oh ik verheug me zo dat ik jou brugpieper kan noemen. Zij verheugt zich daar echt al het hele jaar. Verschillende collecties. Oké, zou ik nu gewoon twee dingen achter en hem houden en dan ga jij kiezen. Oké, een turquoise en een roze. Ik ga voor rechts. Voor rechts? Ja. Deze kleur hoort. Hey, leuk man. Okay. Leuk. Heb je wat gevonden? Ja, deze. Oh, heel mooi. Heel erg leuk. Oh, daar ben ik heel blij mee. En deze? En deze. Oh, mooi. Oh, heel mooi, die kleurtjes. Oké, okay. Ja, geweldig. Hier ben ik heel erg blij mee dat je die hebt uitgekozen.
Nou, Wiep, ik heb even voor jou besloten dat we niet deze doen. Oké. Okay. We doen namelijk deze. Oh, Pien! Leuk toch? Leuk! Ja, oké. Goeie beslissing. Kijk, nu past alles zo bij elkaar. We zijn nu even aan het kijken voor schriften. Oké, heb je wat gevonden? Ja, ik heb deze en dit zijn meerdere. Oh, dit zijn er drie. Dit zijn er meerdere. Dit is een panterprintje, een zebraprintje en bladeren. Ja, en deze grote. En daar staat op Study, Sleep, Repeat. Welke vind jij leuker? Ik denk dat je hier meer in kwijt kan. Ik vind het allebei leuk, maar ik ga voor deze omdat ik hier al het minst van heb, denk ik. Oké, dan gaan we voor deze. Pien! We gaan voor deze. Oh, we gaan al naar de kassa. Oké. Oké, we zijn nu klaar bij de HEMA voor de schoolspullen, maar we moeten nog naar een andere winkel om schoolspullen te kopen. Het is natuurlijk best wel weinig. Nee, ik vind dat je gewoon zelf nog een keer naar een winkel moet gaan en zelf je spullen te kopen. Oké, dus ik mag zelf nu naar huis gaan. Jij bepaalt dat we nu naar huis gaan. Nou, let's go naar huis dan. We zitten weer lekker thuis en Piet, wat gaan we hier doen? Jij hebt je spulletjes neergezet. Ja, ik heb een oude etui gepakt. Ja, er zitten allemaal spullen in. Oude pennen en natuurlijk de nieuwe. En die gaan we dus hierin doen en dan even mooi neerleggen en dat allemaal. Dus dan gaan we even alles uitzoeken. Ja, alvast voor het nieuwe jaar. Oké, top. Maar dan moet wel even een blaadje hebben om te testen of alles nog werkt. Ja. Nou, alle pennen zijn getest. Die moeten we straks nog even inleggen. Maar ik heb eigenlijk best wel dorst, Pien. Heb jij ook dorst? Ja, ik heb ook heel veel dorst. Ja? Oké. Nou, wat gaan we drinken? Want dan mag jij natuurlijk. Zou thee van ons maken? Of? Nee. Nee? Geen thee? Sapje. Een lekker sapje. Jij drinkt altijd thee. Ik drink elk moment van de dag thee. Oké. We gaan een sapje maken. Ik heb dus te horen gegeven van Pien dat ik even een sapje moet gaan maken. En omdat we het best wel warm hebben, heb ik wat ijskoontjes gepakt. Oh. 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 Ik wist het! Nee! Ik heb maar één scheutje drinken erin. Oké, is goed, Pien. Nou, maar dan? Oh, niet te veel ijskoontjes, echt perfect. Hey, het is nu 3:00 en wij zijn even een gezonde lunch aan het eten. Na al dat chocola van vanochtend. En wat gaan we straks doen, Pien? Jij mag het zeggen. Nou, ik heb iets heel erg leuks. We gaan springen bij een springpark. Oh, leuk! See you later! Gaan we hier op een blok? Ja, oké. Yes. Oké, we gaan grandioos terug doen. Oké, nog een keer. Nu! Zo, ineens een backflip. Warm, want dat zie je ook heel erg warm. Dat is echt heel erg leuk. Ik vind het een goed idee van je geweest, Pien. Ja. Ja, ik heb toch één verrassing deze kleine dag. Want dat ding mag je niet bepalen, want dat moet. Ik moet namelijk naar de ortho. Van, nieuw draad en nieuwe elastiekjes erin. Maar wat jij wel kan bepalen, aan welke kleur elastiekjes ik krijg. We zijn op weg naar de ortho. We zitten weer in de auto. We hebben ons ook even omgekleed. Weer. En Pien, heb je al een beetje over nagedacht dat het verkleurd wordt? Ja, ik zit al de hele tijd te denken en ja, ik denk wel dat ik het al weet. Oké, ik ben heel erg benieuwd wat je gaat kiezen, want ik heb tot nu toe dus alleen maar roze. Ik weet niet of je dat kan zien, maar ik heb dus nu roze. In het echt kan je het best wel goed zien. Dus ik ben benieuwd wat je nu gaat kiezen. Oké, daar zijn we dan. Wat wordt het? De kleur wordt lichtblauw. Lichtblauw, oké. Leuk. Dat is toch leuk? Dat heb ik nog nooit gehad, dus ik ben benieuwd hoe het gaat staan. Dus ik ga nu de ortho in. Jij mag helemaal vroeg niet mee, want het is de corona. Tot straks. Bye bye. Succes. Jongens, ik ga nu naar Pien toe en ik heb een kleine verrassing voor haar. Hey! Zie je wat? Ja. Wat dan? Ik zie niet dat je blauwe dingen hebt en die andere beugel is eruit. Ja! Hij mocht er helemaal uit. Want ik dacht dat het over 2 weken pas was, maar dat bleek dus dat het dan onder kwam. Het was heel raar. Ja, hè? Het is zo fijn. En wat gaan we nu doen, Pien? Nou, ik dacht voor vanavond, ja, misschien kunnen we dan maskertjes doen. Maskertjes, ja, leuk idee. En dan gaan we ze nu halen. Oké, let's go.
Nou, waar gaan we nu naartoe? Nou, we gaan nu maskertjes zoeken. We hebben de maskertjes gevonden. Ik ga voor deze. En ik ga voor... Oké. Nou, we hebben allebei een maskertje. Oké, het is nu tijd om te eten. Het was 7:10, dus een beetje laat eigenlijk om te eten. Maar goed. Pien heeft verzet dat spaghetti gaan eten, want ze vindt de spaghetti die mijn moeder maakt altijd super lekker. Ze zit hier met een potje spaghetti en hier is nog salade op de tafel. Iets, een beetje, gewoon iets gezonder dan vanochtend. Dat was een beetje zoet. Moeten we een beetje compenseren ermee. Ja. En een lekker glaasje water erbij, dus lekker. Wat gaan we hier daar doen? De maskertjes of zo? De maskertjes, nou goed idee. Oh, dat is wel. Wil jij wat lekkers te eten? Hij heeft een zacht kopje. Oké, Pino en ik zijn klaar met eten. Het is nu 9:10. Zullen we ook een toetje eten? Zoals yoghurt of vla of... Nee, ik heb iets veel lekkers. Zullen we naar Saluti gaan? Saluti, ja! Lekker, oké. Okay, we gaan een ijsje halen. Dan ga ik bepalen welke smaak je doet. Dus jij gaat bepalen welke smaak ik krijg? Zeker. Oké, waar zat je aan te denken voor mij? Dat vertel ik je zo meteen wel. We zijn hier waarschijnlijk een uur in de rij, dat is best wel een lange rij. Maar Pien, had je al een beetje bedacht, heb je al een beetje ingedacht wat voor smaak ik mag? Nou ja, ik dacht, jij kiest 4 smaken uit en dan kies ik daar 2 smaken uit voor jou. Dan heb je toch nog een beetje wat je waard. Ga je weer sparen? Ja. Ja? Ja. Oké, dat is lief. Oké, dat is een top idee. Wie bent u manieren? Go, go, go. Dus ik kan geen Spaans. Ik zeg maar wat. Ik zie nog steeds zo'n lachen daar. Is lekker? Ja, het is echt lekker. Ik heb nog nooit mango gehad, maar het is echt lekker. En jou? Ja, dat vind ik bij mij ook heel lekker. Uiteindelijk zijn de smaken die ik van Pien heb gekregen door Snickers en hazelnoot. En dat vind ik echt super lekker, ook bij elkaar. Dus dat is top. Hey. En dan ook zo kijken. Zo, hey. Oh, je bent zo lekker als een snoepje. Hey. Ik heb even gechilld. Het is inmiddels 22:50 s'avonds. Wij gaan nu even onze maskertjes opdoen. Yes. Die wij vanmiddag hebben gekocht. Maar dat gaan we nu even op ons gezicht smeren. Oh, kijk even hoe dit eruit ziet. Ruik. Zie dan. Oh. Let's see. Gewoon lekker chillen op bed. Okay. En Italiaans leren. We gaan. Oh, ik zie nu niks. Bijna helemaal niks. Put it back, ik heb geen bril op. Drie lange benen door dit ding. Hé, dat is een bril! Het is nu 11:30 en we gaan nu onze maskers afhalen. Het begint al een beetje eraf te gaan. Bijna maandjes hier bij mij. Ik kan helemaal niet praten. Ja, nee, het is echt moeilijk om te praten. Je zegt dat echt helemaal strak zo. Oké, ja? Oké. Oh, dit gaat fijn. Lekker vind ik dat altijd. Ik weet niet waar. Een beetje trekken. Huh? Wat? Ik heb er bijna af. Hij is al. Nou, we hebben onze maskertjes eraf gehaald en we hebben super zachte babyhuidjes. We liggen nu weer lekker in bed met mijn baby's. En dan gaan we nu onze tanden poetsen en dan gaan we nog even chillen en dan slapen. Ja. En zien we jullie morgen weer. Doeg!
Nou, goedemorgen. Het is ochtend. Het is 8 uur. Bibi ligt nog lekker even te pitten. Hier ligt ze. ik moet zo meteen mijn rapport ophalen. Dus ik ga nu douchen en zo. En Bibi staat even lekker door. Goedemorgen, het is nu 8:30 en ik ben ook wakker, zoals jullie zien. Nou ja, half wakker. En we gaan even ontbijten en daarna ga ik niet uitzwaaien, want dan moet ze weg. Pien heeft een ontbijtje bepaald. Gelukkig vond ik mijn lievelingsontbijt eten van Pien en cracker. Een lekkere cracker met pindakaas nageslag en een kopje thee. En Pien heeft 2 boterhammen met nageslag en een kopje thee. Is lekker. Ja. Dan gaat Pien zo weg, zo zet, want ze moet haar rapport ophalen. Nou, onze 24 uur marathon met mijn dag bepaald zit erop. En het is nu natuurlijk weer 9 uur, 24 uur later. En ik vond het eigenlijk een hele leuke dag. Ik vind dat je het heel goed uit hebt gezocht. En Pien moet nu een rapport op gaan halen. Dus zij gaat straks op de fiets stappen en dan voel naar school. Pien gaat trouwens op mijn fiets, want haar fiets staat bij de vader. Maar de fietssleutel daarvan is bij de moeder. Was gezellig! Doei, veel succes met je rapport. Doei, doeg! Naar school en dan zijn we ook alweer aan het einde gekomen van deze video. Ik vond het een ontzettend leuke dag en avond en nacht en een klein stukje ochtend. Ik vond het heel erg leuk dat ze het heeft uitgekozen allemaal. Dan vonden jullie het nou net zo leuk als ik. Geef deze video een dikke duim omhoog. We gingen voor de 11.500 en abonneer gelijk even op mijn kanaal onder deze video. En Pien heeft ook een heel leuk YouTube kanaal, Pien van den Ham. Dus abonneer daar gelijk ook zeker even op, want ze maakt hele leuke video's. En dan wil ik jullie heel erg bedanken voor het kijken. Dus bij deze bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Doei doei!